Hey, welkom. We zijn 12 december vandaag en hiermee is ook het 12-12-portaal heel actief en heel voelbaar. En jullie weten het of niet, maar normaal gezien hecht ik niet zoveel waarde aan een portaal, in die zin dat ik er dan een video of informatie wil over delen, omdat er meestal en vaak genoeg over gedeeld wordt, zeker in het Engels. Alleen dit portaal is onderdeel van een reeks krachtige openingen en mogelijkheden, waardoor ik wel de tijd nam om af te stemmen op mijn team en te vragen wat we moeten weten voor dit huidige portaal. Naarmate 2020 zijn einde nadert, worden er meer en meer krachtige updates in de vorm van universele stralen naar de aarde gestuurd. En hierdoor komen die stralen in botsing met alles wat dan niet in staat is of niet de staat geeft van zuiverheid. Wat dat wil zeggen, alles wat dan niet afgestemd is op de energie van een bron, komt naar boven. Het 12-12-portaal is de energetische poort die ervoor zorgt dat zoveel mogelijk mensen afgestemd worden op hun hogere zelf. Niet zozeer het hogere zelf waar dat je boodschappen mee kan ontvangen, hè? Dus het energetische stuk van jezelf die een hogere jams heeft, maar wel eerder een hogere versie van jezelf dat mogelijk is hier op aarde in fysieke lichaam. En hierdoor zullen veel mensen die energieën aanvoelen als heel aangenaam. De meeste gaan misschien zelfs de laatste week al heel emotioneel gevoeld hebben, getriggerd worden in allerlei angsten, onzekerheden, twijfels, noem maar op. Anderen zullen dan weer eerder last hebben van ascensieverschijnselen, zoals duizeligheid, misselijkheid, pijnen over het hele lichaam. Nu, vrees niet, dat is niet van blijvende aard. En als het van blijvende aard is, dan is het belangrijk dat je inderdaad naar een dokter gaat en medische hulp of advies inwint. Maar dus als het gaat over ascensieverschijnselen, dan zal dat voorbij gaan, van zodra je je lichaam de kans geeft om dieper te gaan gronden in deze hoge energie. Daarvoor is het noodzakelijk te volgen wat jouw lichaam aangeeft dat nu nodig is. Het kan zijn dat je meer slaap nodig hebt. Het kan zijn dat je jezelf wens af te zonderen van de wereld. Dat je eigenlijk sociale media volledig aflegt. Dat je naar buiten gaat, het bos en de natuur en helemaal alleen. Het kan zijn dat je niet veel honger hebt en niets eet of heel weinig eet of kleinere porties doorheen de dag eet. Voor iedereen is dat anders, omdat elk lichaam ook anders is en elk lichaam ook nog andere schaduwen heeft, andere negatieve energieën in zich draagt, blokkades in zich draagt. Dus het is belangrijk om naar het signaal van je lichaam te luisteren, zodat je zo snel mogelijk doorheen deze collectieve update kan gaan, dat je eigenlijk daar doorheen kan gaan. Dat is een eerste punt waar we willen meegeven. Vervolgens is het belangrijk om niet te veel aandacht te besteden aan gedachten die opkomen, twijfels, angsten, omdat die komen vanuit je gekwetste stukken. En die worden nu natuurlijk door die hogere energieën extra belicht. Die worden verlicht. Sommigen zullen het zien als een test, maar dat is het niet. Het is er eigenlijk om jou te laten zien waar dat er nog werk te doen is. Waar dat er nog healing nodig is en wat je mag loslaten. Met de komende nieuwe maan op maandag 14 december zullen de hogere energieën wat standvastiger zijn en meer verankerd zijn op aarde, waardoor de mogelijkheden voor het manifesteren van je dromen vergroot zijn. En zoals we reeds meerdere malen hebben meegedeeld via verschillende kanalen, en hiermee bedoelen ze dus niet alleen via mij, maar ook andere channelers en healers, is het belangrijk dat zoveel mogelijk mensen bewust worden over de manier waarop dat hun gedachten werken. Als ze verder wensen mee te groeien in de hogere energieën op aarde, dan kunnen ze niet langer blijven denken en doen zoals ze het altijd gedaan hebben. Nieuwe manieren van leven, nieuwe manieren van zijn en dus ook van denken zijn noodzakelijk om de kristallen galactische mens te belichamen die jullie allen zijn. Herinner je afkomst, herinner wie dat je werkelijk bent en stop met je kracht weg te geven aan een bron buiten jezelf. Er is niemand, en dan ook niemand, die jou zal komen redden van je obstakels en problemen. De prins op het witte paard bestaat niet, niet in een andere ziel, niet in een god, niet in een buitenaards wezen. Jij bent zelf je prins op het witte paard en ook de prinses. Verenig die krachten, verenig dat beeld in jezelf en wees de koning en de koningin van je eigen wereld. Zoveel mensen
Delen informatie over de wet van aantrekking. Gebruiken copy-paste. Gebruiken informatie copy-paste principe over manifesteren. Maar slechts enkelen meesteren het concept volledig, omdat ze begrijpen dat ze één zijn met alles om zich heen. En de informatie dat die mensen delen, komt voort vanuit de hogere bron, vanuit de universele bron, en waardoor dat die mensen zuivere informatie delen. Dat maakt dat alles wat niet aan dat beeld voldoet, dat zij die informatie transformeren en ze weigeren dat het nog langer deel uitmaakt van hun realiteit. Dus lieve mensen, wat dat we met deze boodschap willen meegeven. Vandaag is de tijd om te kijken van waar dat je nog te zacht bent. Waar maak je jezelf nog iets wees? Waar verwacht je nog verlost te worden door iemand, van iets, door iets? Zie je dan niet dat de lessen net in die obstakels voor je voeten liggen? Leer de lessen. Leer die meester te worden en integreer dat in je dagelijkse leven. Want daar gaat meesterschap echt om. Niet in die 20 minuten waarbij je dagelijks mediteert. Niet in die 20 minuten dat je buiten gaat gaan lopen. Niet in die yogalessen die je volgt. Niet in wat dan ook. Nee. Dat is een illusie. Dat is een bezighouding. Het zijn van een ware meester over je leven betekent dat je in alles wat je doet, alles wat je zegt, en zelfs in de momenten waarop je beslist om te zwijgen, dat je dit doet vanuit een hoger bewustzijn. Omdat je weet wanneer dat tijd is voor actie en dat je weet wanneer dat de tijd is voor rust. Je weet af te stemmen op de flow van het leven en mee te gaan in die eb en vloed van je leven. En dit alles maakt een meester van je. Namelijk door het integreren van je spiritualiteit. Je zou het kunnen zeggen het normaliseren. Maar wij gebruiken niet graag dat woord, omdat we het normaliseren opnieuw de connectatie of de connectie of de verbintenis is met dat er ook abnormaal is. Dus wij zeggen liever integreren van spiritualiteit. Waarmee we willen zeggen dat het een onderdeel is van wie dat je bent. En dat weerspiegelt zich in elk facet van je leven. Het 12-12 portaal geeft jou de kans om te beseffen dat je nooit slechts in één enkele staat van bewustzijn bent. Je hebt misschien wel al gehoord van theta, delta, alpha staat. Wel, er zijn meerdere staten, meerdere dimensies, meerdere niveaus van ervaring. En hoe meer je de tijd neemt om te ontdekken wie je echt bent, hoe duidelijker het pad ook voor jou zal worden. Bovendien gaat het nooit om het einddoel. In alles wat je doet, in de ervaring die je hier hebt, zijnde een fysieke ervaring als ziel in een menselijk lichaam, gaat het nooit om het einddoel. Het gaat nooit om de materiële zaken die je verwerft. Wel om het pad ernaartoe. Wel om de lessen die je leert. Om de zielsgroei die je hierdoor meemaakt. En meer nog, wie dat je erdoor wordt. En welke invloed dat heeft op jouw omgeving. En het grotere geheel. 12-12 gaat daarover. Waar we jullie nog willen op attent maken, is dat 12 samen met het cijfer 3 en cijfer 7 één van de cijfers is waarop ons universum is gebouwd. Kijk maar naar het feit dat er 12 maanden zijn in een jaar. 12 tekens in een dierenriem. Er zijn 12 oorspronkelijke planeten van waar we allen afkomstig zijn. En er zijn 12 kristallen verspreid over de wereld, over de aarde, die het kristallengrid rond de aarde verbindt en waarmee dat jullie elk voor elk, ziel voor ziel, energie voor energie ook mee verbonden zijn. Dus het is belangrijk dat je hier bewust van wordt, dat je intapt en gaat gaan afstemmen en verbinden met die hogere kristallenenergie, dat kristallengrid in de 5D
en loskomt van die kristallengrid die nog gemaakt is vanuit de 3D. Want dat kristallengrid in de 3D is aan het afbrokkelen. Is eigenlijk zo goed als volledig afgebrokkeld. En dan ga jij jezelf helemaal verloren voelen. Lost. Precies alsof je in de ruimte zou zweven zonder enige verbinding met wat dan ook. Dus als je het gevoel hebt dat je duizelig wordt in je hoofd, dan is dat een teken dat je aan het veranderen bent. Dus bewust, wees je dan bewust dat je aan het verbinden bent met een hogere nieuwe energie en dat je eigenlijk jouw nieuwe grondingsporen aanmaakt en verbindt met de kristallengrid in 5D. Het is in 2012, dus het jaar 12, dat er een grote ommekeer in bewustzijn begonnen is, dat er een grote shake-up was en dat nu aan zijn einde komt op 21 december 2020. 12 is niet zomaar een getal, want samen vormen ze ook een 3. En 3 is het getal bij uitbaat als het gaat om manifesteren van iets nieuws. Denk maar wat er gebeurt als man en vrouw samenkomen in een seksuele relatie, in een seksuele connectie, intiem zijn en daaruit een derde mens, een derde ziel eigenlijk kan incarneren op de aarde. Dat is maar één voorbeeld ervan. Dus zie je hoe dat alles een grotere betekenis geeft en niets is wat het lijkt. Dus als er iets is dat je vandaag doet, neem dan vandaag de tijd om te voelen over wie dat je bent. Het maakt niet uit of dat je deze video bekijkt op 12 december of later. Het maakt niet uit. Voel wie dat jij werkelijk bent. Ga rustig zitten. Kalmeer je gedachten. En vraag Spirit, jouw gidsen, jouw team, om jou te tonen waar je jezelf nog tegenhoudt. Waar je jezelf nog iets wees maakt. En zoals altijd, stuur liefde. Stuur liefde naar jezelf. Vergeef jezelf. En wees dankbaar voor elke les dat op je pad komt. Want dat brengt je dichter bij vrede, onvoorwaardelijke liefde en harmonie. Hoe gekwetst we ook zijn, wanneer je het licht binnenlaat, zal je dag na dag verbetering zien in je leven. Eerst heel klein, heel sumier. Maar wees blij, wees dankbaar en vier die kleine successen. Alles maar dat je een eurocent vindt op de weg. Alles maar dat je witte veer vindt. Alles maar dat iemand jou naar jou glimlacht. Laat het toe om in jouw leven te komen. Maar je moet het toelaten omdat je het verdient om oprecht gelukkig te zijn. Dit was de boodschap dat mijn lichtteam en de lichtwezens van de eenheid en jouw lichtteam wou dat jij vandaag hoorde. En zoals altijd heb je ondersteuning nodig, je weet hoe te vinden. Daar.